Nu alweer 7 weken geleden gebeurde er in het leven van Jan Blazer iets verschrikkelijks. Hij werd ineens voorpagina nieuws. En dat gebeurt bij artiesten meestal als ze een ongeluk krijgen of als er een drama plaats heeft. U kent dat wel. Jan Blazer beleefde een dramatisch ogenblik toen hij vlak voor de première in Theater Carré van zijn programma Bruinbrood, waarmee hij de 500ste voorstelling zou geven, van het toneel viel. Dat is verschrikkelijk voor een artiest. Het was een voorstelling waar hij zich maanden op verheugd had. Een voorstelling die de mum was uitverkocht, wat ook heel geweldig is. Natuurlijk voor elke artiest in Nederland. In ieder geval, Jan viel van het toneel en kreeg een ongeluk. En de volgende dag prijkte hij op de voorpagina in het ziekbed in het binnengasthuis in Amsterdam. Ik ben hem daarop gaan zoeken en hij beloofde me dat zodra hij beter was in mijn programma kwam. En ik ben blij dat hij er vanavond is, dat hij hier weer kan zijn. Jan Blazer. Jan, hoe kon jij nou van het toneel vallen? Ja. Nou, dat is de laatste vraag die ik verwacht had. Nou. Ik ga 's middags nooit naar het toneel, want ik heb een inspiciënt, dat is René Waerts. En dat is een man die tovert met licht. En die had gezegd, nou, als we in Carré komen, dan zal ik licht om je heen toveren. Dat wordt een knaller. Ja. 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 Dat is tegen mij gezegd, het is een grote zaal en doe even een geluidsreptitie. Dan verder, dan gaan we gezellig eten. Dat is toen in het ziekenhuis later gebeurd, maar goed. En er wordt uitgelicht, dus René zegt spotje 27B, spot 28. En de jongens hadden er allemaal pret in. En dan word je verblind. Je ziet licht, je ziet donker, je ziet licht, je ziet donker. En ik denk, dat gaat best hier. En het geluid was ook goed. En ik neem op mijn gemak een stapje naar voren. En dacht, ik val. Dat dacht je? Dat dacht ik, ja. Ik denk, nou, er gebeurt niks. Ik val. Dus ik hield mijn handen voorover. Maar er kwam niets. En dat was heel lang. En toen hoorde ik een enorme klap. En toen dacht ik, dat is een stoel. Maar dat was ik. Toen zei ze, ben je er nog? Ik zei, ja. Wat is aan de hand? Ik zeg, niets. Oh, gelukkig. En toen merkte ik ineens dat er iets naast me lag dat niet meer bij me hoorde. Dat was, dat was mijn rechterbeen. En ik zei, jongens, stop maar, ik heb mijn been gebroken. Toen riepen ze, blijf liggen. Ja. Andere mogelijkheid had ik niet. En je houdt het niet voor mogelijk, maar het leek wel of de GGD al van tevoren wist dat ik vallen zou. Want in een tijd van 1 minuut was er een man met een vreemd gemeentelijk vervoersbedrijf. Ja, die kwam al. Die was er in 1 minuut. En ik zei, ik moet vanavond optreden, kan dat? Toen zei die man, ik ben de dokter niet. En daar was hij blij om. Daar kon je zien als hij zit. En die ritste mijn been dicht, blies het op en het werd een rubberboot. Ja, ja. En toen zag ik langzaam Carré boven me verdwijnen en ik dacht nog, gelukkig, dat in mijn show geen dansje voorkomt. En het vond ik wel raar, zo'n zieke auto, dan zie je alleen maar de gevels van Amsterdam. Het was een soort rondvaart, maar dan met een gebroken been. Toen kwam ik het ziekenhuis aan en daar zat een man, ja, ik zeg, dokter, ik heb vanavond mijn 500ste voorstelling en ik wil dat u er wat gips omheen doet, dan kan ik daar weer naartoe. Jij wilde weer optreden? Natuurlijk, ja. Ik had ook niet gekeken. Ik wist niet dat de botten er alle kanten uitstaken. Dus die man keek me aan met een gezicht van, hij is niet alleen op zijn been gebroken, hij is ook op zijn achterhoofd gevallen. Ja, je durft wel lachen, hoor. Maar, nou, sorry, als jij als je iets leukers weet... Nee, ik vind het geweldig zoals jij conferenties maakt over zo'n... Nee, dat is geen conferentie. Ongeluk. Nou, het lijkt er wel. Ja, nou ja, meestal heb ik een bandje. Hoe is het met je? Dan draai ik het af. Ja, ja. Maar in ieder geval, ga verder. Nou, ja. Nou, en toen... ik zeg maar, ik moet... En de hele verhaal, toen zei die man, het enige wat wij u aan kunnen bieden, dat is dat het dan verder helemaal misgaat. U moet geopereerd worden. Wij bieden u een spoedoperatie aan. En toen heb ik alles van me afgezet en toen zei ik, nou dat moet dan maar. En toen werd ik uitgekleed, lag op een brancard, ging in de lift naar boven. En er kwam toen Elsa tegen. En die zei, wat is er? Ik zeg, niets aan de hand, ik heb alleen mijn been gebroken. En verder wist ik ook niet wat ik zeg. Elsa, je vrouw, Elsa, die hier ook is. Die hier ook is, ja. Zit ze, ja? Ja, hallo. Ja, ik weet dat ze er is. Ja? Oh ja, ik zeg En het eigenaardige is, ik werd op een tafeltje neergelegd en dan... Ik denk, nou gaan ze met mijn been beginnen, maar dan kijken ze eerst in je oor. Ik trok aan mijn neus en ging allemaal leuke foto's van me maken, van alles zo. En dat heeft 2,5 uur geduurd.
Toen was het 7:45 en toen werd ik naar boven gebracht en toen kwam er een man met een stofzuigerslang naar me toe. En die zei, mijn naam is, dat weet ik niet precies meer. Ik zei, aangenaam. Lekkere lucht, hè? Ja. En toen was ik weg. En 2,5 uur later zei ik tegen Anneke, heet die vrouw, in een witte jas, ik heb het koud. Toen zei ze, goedenavond. Was ik er weer. Maar nu weer over je werk en je programma. Bruinbrood. Je treedt daar nog mee op. We hopen nog dat die voorstelling in Carré doorgaat. Die gaat, als alles goed is, gaat half juni wordt in Carré toch de 500ste gedaan. Geweldig. Als ik loopgips heb. Ja, en dat zal me mij niet kwalijk nemen. Nou, ik verheug me er erg op. Ja. Maar je laat nu in ieder geval een liedje of een scène horen en zien uit dat programma. Ja, en dat wordt dan begeleid door Albert-Jan Zeilenmaker, mijn nieuwe pianist voor het volgende seizoen, als ik Brahms zoeken gaan wil. Oké, okay, en dat liedje heet? Dat liedje heet Een Vlinder. Ja. Een Vlinder. Ja. Daar ben ik overheen. Ja, Jan. Over de 50. En over de 50, dat is over de helft. Als je over de 50 bent, heb je meer dan de helft gehad. Want in het leven wordt het in september nooit meer mei. Naar opoe voor een zondagcent, niet meer bij. Hoe oud was ik toen op dat feest? 15, 16? Ik zou het niet meer weten, maar ja, over de 50 en een beetje vergeten. Wat was dat nou ook weer voor een meisje? Ze zei, Jan, ik loop nu met Thijsje, hier is je ring. En je dacht dat de wereld verging. Hoe heet ze nou ook weer? Oh ja. Ze heette Loesje en ik mocht zwetend even voelen in haar bloesje in het tuintje waar nu het winkelcentrum staat. Fijne vrouw. Mijn zoon was laatst zo stil. Ik dacht, dat is een kou. Dat dacht mijn pa van mij toen ook. Over de 50. Dat is over de helft. Eén troost. Een vlinder heeft maar één dag, dus een vlinder doet het met minder, met minder, met minder, als een vlinder, als een vlinder, als een vlinder. Dank u wel.